Flinke uitbreiding voor recreatiebedrijf Roompot. Het is dinsdag 19 november. Dit is Zeeland Nu. Samenwerking met 21 buitenlandse parken. Zeeland vraagt miljoenen voor afrit en trein. En plastic apart niet meer vanzelfsprekend. Goedenavond. Recreatiebedrijf Roompot gaat flink groeien. Vandaag maakte het bedrijf bekend dat het een samenwerking is aangegaan met 21 parken in Spanje, België en Frankrijk. Het gaat om de luxe keten Sandaya, die vanaf volgend jaar ook via Roompot te boeken is. Het is een flinke stap vooruit voor Roompot. 21 parken erbij in 3 verschillende landen. 19 in Frankrijk, 1 in Spanje en 1 in België, die in 2020 bij de organisatie gaan horen. In totaal heeft het Zeeuwse bedrijf op dit moment 133 vakantieparken, 5 hotels en 15 campings. We moeten blijven groeien, omdat namelijk we merken dat die gasten het willen. Maar we moeten ook het niveau van ons product nog beter krijgen. En dat groeien, dat stopt voorlopig niet. Roompot heeft grote plannen. De groei is niet met de wil om per se die eerste of die grootste te zijn. Wat we merken is dat ons aanbod mooi aansluit bij wat onze gasten vragen. En daarvoor doen we best wat investeringen. In Nederland zijn er in totaal nu 117 parken. Bijna een kwart van die parken staan in Zeeland. En vlak voor kerst openen nog 11 watervillas aan het Veersemeer. Daar komen er nog meer bij. 2 in Zeeland. In Burghaamstede komt Largo Resort Duinrand, dat in 2020 in de verhuur moet gaan. En vakantiepark Veerse Kreek bij Wolfersdijk, dat in 2021 klaar moet zijn. Roompot heeft vakantieparken, hotels en campings, maar de toekomst voor het bedrijf ligt vooral in vakantieparken zoals deze. De afgelopen jaren is er veel geïnvesteerd in nieuwbouw van parken, maar ook in het renoveren van oudere parken. En daarmee is rekening gehouden met de eisen van deze tijd. Het start al aan de voordeur en het is, ik kan het open doen met een kaart uiteraard, in plaats van met een sleutel. Maar ik zou het ook kunnen open doen met Bluetooth van mijn telefoon. En dus als de kinderen hier nog aan het lopen zijn en ik sta net erbuiten, kan ik daar de woning van op afstand open doen. Daarnaast zal je hier geen radiatoren vinden. Er zit ook geen gas. Het is volledig op elektriciteit en liefst al nog 0 op de meter dankzij de zonnepanelen die hier op het dak zitten. Eigenaar van de vakantieondernemer is een Franse investeringsmaatschappij. Vorige maand kwam het bericht dat andere investeerders interesse zouden hebben Roompot voor €1 miljard te kopen. Het bericht dat niet bevestigd werd, maar ook niet als een verrassing komt. Zien wij als Roompot dan eerder als een compliment voor hetgene wat we de afgelopen jaren gedaan hebben. En vooral als een motivator om in de toekomst op zijn minst nog verder te blijven gaan op dezelfde snelheid. En zo niet nog sneller. Maar om interessant te blijven moet het Zeeuwse bedrijf zich blijven ontwikkelen. We zullen blijven groeien in Nederland, zonder twijfel. Maar om die Nederlandse, Duitse en Belgische gas toch te kunnen bieden waar hij naar vraagt, hebben we ook een aanbod nodig dat veel verder strijkt dan hetgene wat we vandaag al hebben. In totaal werken bij Roompot nu ongeveer 2000 mensen. Zeeland wil geld van het Rijk voor een nieuwe afrit aan de A58 en voor de trein tussen Terneuzen en Gent. Gedeputeerde van der Maas vraagt morgen in Den Haag ruim 20 miljoen aan minister van Nieuwenhuizen van Infrastructuur. Het gaat om een verbetering van de gevaarlijke afrit bij Kruiningen-Ierseke. Er ontstaan dikwijls files tot in de Vlakentunnel. Concreet ga ik de minister vragen of zij bereid is om financiën op tafel te leggen voor nieuwe op- en afritten op de A58. Een andere vraag van Van der Maas aan de minister gaat over een nieuwe rechtstreekse spoorverbinding tussen Terneuzen en Gent. Dat wordt heel spannend morgen. Ik ben hoopvol, zodat we uiteindelijk ook een uitspraak krijgen. Ja, wij vinden dit een belangrijk project. En dan gaan we vervolgens met elkaar afspraken maken hoe we dit gaan realiseren. Vlaanderen en Brussel hebben al geld uitgetrokken voor het nieuwe treintraject. Zeeland maakt zich op voor de grote landelijke ziekenhuisstaking morgen. Personeel van ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen, Hulst en Oostburg draait zondagsdiensten. Dat betekent dat er alleen een weekendbezetting is, waardoor sommige operaties zijn afgezegd. Personeel van het ADRZ in Goes, Zierikzee en Vlissingen gaat niet staken, maar kiest voor ludieke acties. Verpleegkundigen en ander zorgpersoneel voert morgen in het hele land actie voor een beter salaris en minder werkdruk. Het huis van Patrick Mathé in het gehucht Vulkerdorp, vlakbij de grens met Brabant, is door de gemeente Rijmerswaal gesloten.
Patrick kweekt cannabis en maakt er wietolie van tegen zijn rugpijn, maar ook voor een kennis. Maar dat is verboden omdat de overheid wietolie beschouwt als een harddrug. Wil die heeft uitgezaaide eierstokkanker. Ik had gelezen op Facebook van verschillende mensen die dit ook hadden en die dit ook gebruikten, dat het heel veel resultaten kan hebben. Dus ik heb hem een berichtje gestuurd van, joh, kan jij hier wat mee voor mij? En toen heeft hij me opgebeld later van, ik kan je proberen te helpen, kom maar. Ik hoop van heel mijn hart dat er iemand in ieder geval in de gemeente zijn hand over zijn hart strijkt en dat iemand van mij olie kan maken. Want ik zelf kan het niet, heel simpel. En nu kan het wel. En ik kan het wel, maar ik mag het niet. Omdat zijn huis door de gemeente voor 3 maanden is gesloten, woont Patrick de komende tijd in een camper en kookt hij in een tipi. U heeft goed gereden. Oh, dat is mooi. Ja, dus u krijgt van ons een groene kaart. Kijk hier. En een leuk cadeautje omdat u goed heeft gereden. Leerlingen van basisschool Het Vierschip hielden vanochtend in de buurt van het treinstation in Arnhemuiden samen met de politie een verkeerscontrole. Ze deelden groene kaarten uit aan bestuurders die zich aan de maximumsnelheid hielden en ook een cadeautje in de vorm van een sleutelhanger. Bestuurders die te hard reden kregen een gele kaart. Ja, je moet echt oppassen in deze straat, anders word je echt bijna aangereden. Je mag hier 30 en je moet hier 30 rijden, maar de meeste mensen rijden hier best wel hard. Dus daarom doen we deze actie, want dan rijden ze minder hard. Het straatbeeld wordt er de laatste jaren door opgefleurd. Grote, kleurrijke muurschilderingen op flats en andere grote gebouwen. Maar ook binnenshuis wordt het behang steeds vaker vervangen door geschilderde afbeeldingen. José Krijger uit Nisse is zowel huis- als decoratieschilder. De combinatie tussen decoratieschilder en huisschilderwerk is gewoon mooi. Omdat je kunt vanaf het begin eigenlijk alles zelf op gaan bouwen. Dus je kan zeggen van ik ga een muur eerst zelf sausen, ik zet hem mooi strak. Ja, je kan het ook nog glasvliezen, wat dan ook, wat iemand wil. En daarna maak je er een mooie muurschildering op. Ik heb in Antwerpen mijn opleiding gedaan. En dat was een decoratieve schilderopleiding met een specialisatiejaar in restauratie. En zodoende ben ik daar zelf wel wat meer in verder gegaan. Maar dat is iets wat ik leuk vind. Dus dan ga je dat zelf uitbouwen. Eerst komt er natuurlijk een basiskleur op. Dus hier heb ik gekozen voor lichtblauw. Ja, dat is natuurlijk toch wel mooi en het valt niet zo op. En dan ga ik alles uitmeten, uittekenen met de beamer. En op schaal heb ik een schets al gemaakt, dat ik wel weet dat het klopt. En dan ga ik met een plaatje, hou ik het ernaast en dan ga ik lekker staan schilderen. Ja. Je maakt dus ook gebruik van foto's? Ja, zeker. Van internet pak ik foto's, uit boeken pak ik foto's. Nu heb ik een natuurboek erbij gepakt en heel veel Google ook gevonden. En zo heb ik een plaatje en een foto en dat hou ik erbij. De verhoudingen moeten kloppen, de kleuren moeten kloppen. Het moet er gezellig uitzien. Zeker met kinderkamertjes, het moet heel vrolijk zijn. En voor de rest heb ik redelijk de vrije hand in natuurlijk. Je hebt de hand van de schilder erin staan. Ik denk dat je steeds meer muurschilderingen ziet, omdat toch mensen wat verder gaan denken over wat kunnen we eens mooi maken in de kinderkamer. Je ziet veel op televisie, je ziet veel in woonbladen. En dat maakt natuurlijk toch wel de kamer extra af. Zeker bij kinderkamertjes. En waar vragen ze dan naar? Dieren? Ja, vaak jungledieren, sprookjes, beertjes, alles wat schattig is. Uiteindelijk is het natuurlijk het mooiste als ik mijn decoratieve schilderwerk de hoofdmoot kan geven. Ja, dat ik echt decoratief schilderwerk, muurschilderingen, dat ik daar gewoon mijn dagen mee kan vullen. 1 op de 4 Zeeuwen mag vanaf 1 januari het plastic afval, blik en drankkartons gewoon weer in de grijze bak gooien. Inwoners van de gemeenten Terneuzen, Rijmerswaal en Noord-Beveland kregen vandaag daarover een brief in de bus. En Borselen stuurt die brief volgende week. De inwoners van Terneuzen reageren wisselend op de boodschap. Wat vindt u ervan dat het straks niet meer gescheiden hoeft te worden? Heel makkelijk. Gelukkig hoeft het dan niet meer in plastic zakken en dan hoef je niet meer iedere week het plastic weg te brengen. Dat betekent wel dat de grijze bak wat voller wordt.
Ja, bij ons kan dat makkelijk. Vanaf volgend jaar mag het gewoon bij het grijs afval. Oké, fantastisch. Ja. Heerlijk. Ja, dat vindt u fijn? Ja. Ja, een beetje vreemd eigenlijk. Want we hebben het tot nu toe constant wel apart moeten houden. Dus hebben we het ook altijd netjes gedaan. En nu zou het er weer bij kunnen dan. Ik doe het gewoon in de keuken apart en ik gooi het hierin en dan denk je, nou, dat doe je voor het goede doel. Maar het is schijnbaar helemaal niet waar. In Kramperland, in de gemeente Noord-Beveland, staat Niels Schuurbiers. Niels, Noord-Beveland is een van die 4 gemeenten waar het plastic dus straks gewoon weer in de grijze bak mag. Ja, dat klopt. En dat gaan ze dus doen omdat mensen het afval zelf niet genoeg scheiden. De AVR, de afvalverwerker Rijnmond, gaat de komende 3 jaar een proef draaien. Waarbij dus plastic, drankkartons en metaal gewoon weer bij het restafval worden ingeleverd. Omdat met hun nieuwe scheidingsinstallaties dat afval dan op één grote bulk beter gescheiden kan worden dan wanneer mensen dat gewoon thuis doen. 4 gemeentes doen dan mee met de proef. Waarom doen niet alle Zeeuwse gemeentes mee? Nee, de andere gemeentes die zetten op dit moment nog in om zoveel mogelijk het afval te laten scheiden door hun inwoners. Proberen ook op andere manieren de hoeveelheid restafval naar beneden te brengen. Dat doen ze bijvoorbeeld door de grijze container nog maar eens in de 4 weken op te halen. Of om bijvoorbeeld mensen te laten betalen voor iedere keer dat ze de grijze bak aanbieden. Maar ja, Niels, het lijkt mij toch een beetje een verwarrende boodschap, hè? Hier en daar het ene afval wel scheiden, daar weer niet. Jazeker, communicatie is daarbij essentieel, want wat moet je nou aanbieden en wat niet? Dus dat daar goed over gecommuniceerd moet worden, dat weet ook de wethouder uit Terneuzen. Er zijn mensen die dat heel netjes doen, maar het gros van de mensen doet dat niet. Wanneer we deze actie verder uitvoeren, hebben we een 4-maal zo hoge opbrengst van plastic, metaal en drankkartons. Is dat probleem van deze afvalstroom, is dat zo groot in Terneuzen? Het is in het algemeen is het gedrag van mensen niet zo dat er gescheiden wordt. We halen gewoon elektronische apparatuur uit de grijze container, wat totaal overbodig is, want dat kun je elders inleveren. Het gaat dus om een project van 3 jaar, maar wat gebeurt er nou daarna? Als de proef succesvol is, dan zou het dus zomaar kunnen dat de andere 9 Zeeuwse gemeenten ook gaan aansluiten. Maar dat wordt pas bekend eind 2022. Niels Schuurbiers, dankjewel. De zon die liet zich vandaag zo af en toe zien, maar vanaf zee trokken ook een paar buien over de provincie. Het werd 8 tot 9 graden. En vannacht op sommige plaatsen lichte vorst, maar morgen overdag dan is het best zonnig, al blijft het fris. En ook de dagen daarna blijft het over het algemeen rustig herfstweer. En na het nieuws kun je kijken naar een aflevering van Jesk over isoleren gaat het dit keer. Kijk, zie je dat? De warmte die wij hier binnen hebben, die reflecteert tegen die folie aan de binnenkant van dat glas. En precies waar dat kruisje zit, dat is de temperatuur die je hier aangeeft. En daarnaast is het een beetje kouder. Dat dus zometeen gevolgd door het uitgebreidere weerbericht voor Zeeland. Nog een hele fijne dinsdagavond en graag tot morgen.